Wij binnen Bartle en Anne en we zijn nog in Rien en Rien hield een viskwedstrijd. Maar helaas, wij hebben niks gewonnen. Wij zijn net zo goed in dat er een wedstrijd is. Normaal gesproken vangen we altijd een hele soort, maar Joert net. En verder, ja, ken je hem Rien? Ik zou zeggen, fietsen er toch in. Het is hier erg leuk en gezellig. En je had het nog meer vertellen. Ik kan je vertellen, die zoon is een keertje geweest in Weesum en kwam thuis bij de Kroons. Dus daar ben ik erg trots op, want het is natuurlijk een mooie Friese sport. Ik ken het zelf net zo goed, ik ben een woordpiekje, maar ik ben heel trots op hem. Voor de rest vreeg ik nog aan mijn zoon of ik er wat vertellen wil. Bartle, was ik nog wat zeggen? Weet ik niet. Bartle wil niks meer vertellen, maar dat moet je waarschijnlijk al weten. Mooi, ik stop je ermee. En onzin. Hoi!